Yo, kijkers. Welkom bij een nieuwe video. Ik ben een beetje emotioneel, kijkers, want over brood dat hij ontslagen moest worden daarom. Ja. Hoe pijnlijk was dat? Dat ze daarom brood moesten uitsturen. En dat er dan toch als een verrassing kwam. Ja, maar ik heb er geen spijt van, kijkers. Dat hij weg moest. Want anders had het oneerlijk zijn geweest. Dus ja. Jullie wisten onlangs waarom ik haat Mike Snoei haatte. Vast te maken vanwege zijn Eredivisieverleden. Weinig Eredivisieverleden. Ja. Dus kijk eens, ik ben een beetje. Oh, dat ze brood moesten uitsturen. Oh my god. Oh, kijk eens, oh my god. Oh. Wauw, dat er dan toch maar. Sorry hoor, kijkers, maar ja. Dat je dan bij de club wordt ontslagen. Oh my god. NAC. Ja. Maar kijkers, zo is het nou eenmaal. Dat ik een beetje emotioneel ben over brood. En dat is. Dat hij weg moest. Dat ze door die reden brood weg moest. Kijk eens, ik heb er alsnog geen spijt van. Ik heb geen spijt van mijn uitspraken dat ze Ruud Brood ontslagen moest worden. Dus ja. Kijkers, ik heb er geen spijt van, kijkers, dat Ruud Brood ontslagen moest worden, daardoor. Want ja, als goed dat ik na een half jaar weg moest gaan, moest Brood ook weg en dat is gelukt. En daar was ik fucking blij mee. Ja, kijkers, maar dat ik daar fucking blij mee was, dat was ik al. Kijk eens, dus ik heb eigenlijk helemaal geen spijt van mijn uitspraken dat Ruud Brood weg moest bij NAC. Omdat het anders oneerlijk zou zijn. Maar ja, zo is het nou eenmaal, hè. Maar ja. Hij heeft ook met 2 verlengd, dan moest hij ook na een half jaar weer weg. En dat is gelukt. Daar ben ik echt heel erg blij mee. Kijkers, oh my god, door de brood ook weg. Ja, maar kijk eens, zo is nou eenmaal, hè. Ik ben er fucking blij mee dat hij ontslagen is, lekker optieven. Als je met 2 jaar verlengt, moet je ook na een half jaar weer ontslagen worden, en dat is gelukt. Ik was op oudjes, daar was ik heel erg bij dat ze mij ontsloegen. Maar ik heb. Natuurlijk heb ik geen spijt van mijn uitspraken dat daar de brood weg moest. Kijk eens, maar ja. Ik heb eerlijk gezegd. Geen spijt van. Eerlijk gezegd, ja. Laters.